Deze chattel is juist voor het laatst afstoft, maar zit er nou alweer onder. De frustratie is grut bij de bewoners van de Prins Bernhardstraat in Haas. Je kunt er nergens weg. Je kunt die helemaal niet... Het is al je stof en ellende wat je raakt. En wij worden gewoon achteruit geschoten. Ze denken, nou ja, let dat maar, want je huiden worden toch al afbrutsen, maar je huiden van ons worden haast nog afbrutsen. Dus ze denken, nou ja, dan hoeven wij net naar om te zien. De stof die het alle dagen nu het plafond waar roegelt, zwaar het net alleen van benauwdens, maar ik verjoekte. Kon je nog 8 jaar voorbij, dan denk je, verdomme, wat geeft mijn kop te joekje. Ja, dat komt alleen. Dan geeft het maar om, maar dat komt alleen door het glaswol. Af van dat fijne stof. De klachten binnen net alleen nog bij de Haan. Ik hoorde hebben er een soort lijst van. De bewoners zeggen dat ze maar haar klachten geen gehoor krijgen bij de Wenningstichting. De Wenningstichting spreekt dat chin. Die wil alle klachten krijgt serieus nemen, zeggen ze. Ja, het is heel vervelend. Aan die heiwerkzaamheden kunnen wij verder niks doen. Het is dicht bij de Wenningen. En ik vind het jammer dat als meesten treien of zo lang in de stof zitten hebben, dat wij dat net jet hebben. Maar het is zoals het is. Financiële compensatie, de oplossing heeft de bewonerscommissie. Die wil dat de inwoners yield krijgen voordat ze 3 kwartier in een stoffig huis wennen hebben. Die mensen hebben er wel 3 kwart jaar minstens in gezeten en het kwaad is geschied. En ik denk dat wij als commissie, het enige wat wij nog kunnen doen is zeggen, nou, bouwvereniging, compenseer die mensen op zijn minst. Ik denk dat dat het enige is wat overblijft. Het is dus geen gevaarlijke stof, nevens onderzoek, toch bloot de onvrede bij de bewoners. Het is bij de beesten door. Ik kan zo beter mijn bar in het hok, die hadden die stof en dat praktiseren, die stof maar eruit, want er kunnen ook bacteriën zitten. Maar wat je zegt, dat wordt net een mees. Daar kom je niet bij die zegt, hoe ligt het dat met die stof ben?